Nou, welkom. Ja, dankjewel. Mag ik even iets vragen? Heb je de kabouterroute gelopen? Ja, absoluut. Ik heb zeker de kabouterroute opgelopen. Je kan het zien. En Ja. het was zeker zeer leuk om weer de kabouterroute te mogen doen. Ja. Ja. Ik heb een verrassing voor jou. Want ja, we gaan op pad in mijn eentje, met z'n tweetjes. En dan gaan we echt een keus doen. Mag jij iets kiezen uit het grenspark Grootse Aftingen? Gaan we dat doen? Ik heb er zin in. Spannend. Oké, dan pak ik even mijn kaartje. Nou, daar gaat hij dan hoor. Nou, kies maar. Oeh, spannend, spannend. Eens even kijken hoor. Ik ga voor nummertje 9. Nou, nummer 9, dat is in Grauw. Zullen we gelijk op pad gaan? Absoluut. Laten we gaan. Oké, prima. Nou Miel, ik heb net Yassine opgehaald in mijn eentje op pad in Klingen. En Yassine die verwendt altijd mijn toeristen, onze toeristen van Grenspark Grootse Aftingen, vanuit de keuken. En hij heeft op de kaart aangewezen dat je hier in Grauw naar het voedselbos, de voedselbron van Emiel van de Vijver wilt gaan. Zou het mogelijk zijn dat je Yassine en mij een rondleiding geeft in jouw prachtige voedselbos? Ja, dat is wel een verrassing dat hij dat voor ons gekozen heeft. Maar goed, dat vind ik wel heel leuk. En ja, nou op dit moment ja, er staan nog best veel producten in het voedselbos. Jean is er ook nog, die kan ook nog wat extra vertellen over specifieke producten om klaar te maken. Die heeft er heel veel ervaring mee. En we zijn nou eigenlijk volop aan het plukken. Dus ja. Nou Yassine, we gaan aan het werk. Nou, ik heb er super veel zin in. Laten we beginnen. Ja, oké. Val aan en volg mij. Yes. Ja, zoiets. Ja. Dus gewoon hoe dat zo'n Ja, rondleiding... daar heeft gewoon een rondleiding zoals ik het binnen geef. Ja. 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 Zou jij een introductie kunnen doen, hoe dat je zo'n rondleiding doet? Ja, hier begin ik altijd met mijn rondleiding. En dat is eigenlijk ook een beetje het begin. Ja, de voedselbron, het woordje bron zegt het al. Daar is eigenlijk, kun je heel veel van dingen uit laten ontstaan. En daar is onder andere het voedselbos natuurlijk een groot item in. En daarnaast hebben wij, ja, hier sta je eigenlijk vlak voor de grens van het voedselbos. Dus we staan hier nu bij het helofietenfilter. En die zuivert ons water allemaal. Dus we hebben allemaal gesloten systemen. En dat water komt uit in het voedselbos in een vijver. En dat is gezuiverd water. Dus het toiletwater, het wc-water, het water van de safari-tent en van de keuken van de dinnerzieden. Al dat water komt hier op uit. En dat wordt allemaal mooi gezuiverd. Oh. Want het water wat nu hier door het helofietenfilter gaat, is eigenlijk drinkbaar. Oh, kijk. Dus dat is wel heel leuk. En ik weet hoe ik dat moet maken. En je hebt ook iemand meegebracht, zie ik? Die kan geweldig goed met de producten koken uit het voedselbos. Want die weet precies bij welk blaadje en hoe het smaakt. En ja, daar kan ze echt mee toveren. Dat is echt super. Vertel even iets kort over jezelf. Nou, mijn naam is Jean en leuke introductie van Miel. Ja. Maar ik vind het echt ontzettend leuk wat hij hier allemaal gedaan heeft. Ik werk als kok en ik ben natuurvoedingsadviseuse. Dus alles wat te maken heeft met voeding en natuur en gezonde levensstijl, dat komt hier eigenlijk ook een beetje bij elkaar. En dat vind ik echt super interessant. Yassine, dat is ook ja, koren op jouw molen, hè, lijkt mij. Hè? Absoluut. Dus ik heb er heel veel zin in. Ik ben benieuwd wat Emiel en Jean voor rondleiding gaan geven. Kijk er naar uit. We gaan eraan beginnen. Yes. Nou Yassine, wat zou jij van deze plant willen weten? Nou, ik zie hier een mooie zuring staan. Ik zou graag willen weten van Jean wat ze daar eigenlijk mee doet. Zuring is van zichzelf een vrij zure plant.
In het voorjaar wordt hij veel geoogst. Het is ook een plant wat je kan gebruiken om bijvoorbeeld in de soep te doen. Wat ik wel gemerkt heb, is dat op het moment dat ik heb hem een keer gemaakt. En toen was die soep echt veel te zuur. Dus als je dat nog mengt met snijbiet, dan krijg je een wat mildere vorm en dan wat room erbij. En dan heb je een wat zachtere soep. Het is wel een hele goede plant om, als je er niet te veel van gebruikt, om je lever te reinigen. Oh, wauw. Dus Ja. het is een mooie voorjaarsplant. Ja. Alhoewel je hem nu, want ik zie dat de blaadjes nog jong zijn, dus ik denk dat hij nog wel te oosten is. Hoor. Ja. Nou Miel, hier staan we dan bij het volgende plaatsje. Waarom heb jij deze plaats speciaal gekozen? Nou, ik begin hier altijd met het verhaal over het voedselbos. Waarom we dat zo gedaan hebben en wat we hier doen en waarom die planten zo mooi staan. Dus daar vertel ik altijd een verhaal over en zo beginnen we gaan we helemaal door het bos met allemaal verschillende soorten en plaatsen om te laten zien wat daar gebeurt. Ik zie je nou wat ruggen. Misschien dat je daar even een kleine toelichting kunt geven. Nou ja, ik draai me een beetje om. Ja. De ruggen zijn, de bouwvoor is eraf gehaald. En dus de 20 centimeter grond is eraf gehaald. Daar is allemaal snoeihout in gegaan. Heel veel hout is erin gegaan. Echt dat die ruggen echt hoger zijn geworden. De bouwvoor is er erop gezet. En daar hebben we dus al de planten opgezet. Dus een voedselbos die bestaat uit bomen, struiken en meerjarige planten. En zoals je ziet, het is niet 4e jaar. Het was eigenlijk de bedoeling. Of het is de bedoeling dat je eigenlijk zo'n tunneleffect krijgt als je er doorloopt. En ik had eigenlijk gedacht dat dat nooit zou lukken. Maar ja, het zijn allemaal al mooie tunnels om er door te lopen. Je steekt je hartstikke weg. Dus het is heel rijk aan groei. En het is echt zo'n explosie van wow, het explodeert echt. Dus maar dat zeg ik ook bewust, het explodeert. We hebben geen kunstmest gebruikt of voedingsmiddelen. Alleen puur de planten voeden de andere planten. Dus het is een gesloten systeem wat jaar op jaar groeit. En daar komt heel veel CO2 en organische stof de grond in. Plus het hout wat in de grond zit, dat geeft een enorme sponswerking qua mineralen, vocht naar de planten toe. Dus we hebben nu al 3 droge jaren en ik dacht dat ze hartstikke kapot zouden gaan, de planten. Maar toen die steeds rijker en groener. Rara, hoe kan dat? Nou Miel, wat wil je nog meer vertellen? Nou ja, de ruggen die zijn allemaal, zoals je ziet praktisch geen kale grond, dat willen we niet. De grond is van nature altijd bedekt. Dus al het groen snoeien we in feite. Dus de wilgen, die kunnen wij niet eten, maar die kunnen we wel, wij noemen het altijd oogsten als we die wilgen aan het snoeien zijn. Want die takjes die laten wij op de ruggen vallen en het blad ook. En dat geeft voeding naar de planten toe. Die wilgen zorgen voor de mineralen uit de bodem. En zo krijg je dat de ruggen bedekt zijn als een deken, zodat ze ook niet uitdrogen. Hoe zit het met de insecten en de vogels? Want ik hoor hier van alles. Ja, nou ja, dat was voor mij wel een dingetje als boer zijn. Want ik snapte, het voedselbossysteem moet je snappen. Dat is best wel een proces. En we zouden hier ook vijvers in aanleggen. Ik had dat nog met iemand besproken. Ik zei, je moet echt vijvers in aanleggen. En ik dacht, nou, waarom leggen we nou vijvers aan? Maar nu snap ik dat. Dat is om het voedselbosprincipe te snappen, bood je gewoon een oerbos of het bos na. En daar horen ook poelen in. Nou, er zitten ook poelen in. En je hoort nou ook heel veel vogels. Dus je krijgt automatisch systemen die niet letterlijk doodvallen. Ik doe hiernaast biologisch boeren. Maar dan de fout die we eigenlijk als boer zijn te maken is dat we alles in partjes knippen. Dus we oogsten tarwe eraf en daarachter gebeurt eigenlijk niks. Maar dit gaat constant door, dit wordt niet onderbroken. En dat is de fout die we maken in de landbouw nou. Maar dat weten wij niet meer. Dus we zijn nu met andere systemen bezig. Dus hier leer ik eigenlijk van hoe het eigenlijk weer werkt. Dus dit is echt voor mij ook een proeftuin om te kijken hoe het werkt. Het systeem, het voedselbossysteem. Goed, zullen we nog even een eindje verder gaan? Oké. Hey Yassine, deze moet je eens ruiken. Oh, dankjewel. Oh, dit ruikt enorm lekker. Is het ananas, salie? Ja, het is een salie-soort. Het is ananas salie. En heb jij enig idee wat je ermee zou kunnen doen? Want ik ben er nog niet echt bekend mee.
En ik zou eigenlijk er wel wat mee willen maken. Of iets mee, ik denk misschien een infusie ergens voor. Dus wat denk je? Ja, dat is een hele leuke vraag. En een goede vraag. Ik maak zelf mee met Ananas salie. Maak ik vooral olie van. Dus die pers je eigenlijk met de olie, met zonnebloemolie. Als je wil een hele groene olie, dan moet je hem eigenlijk op een laag temperatuur met de zonnebloemolie malen. Op 50 graden in het diepvries. En van diepvries moet je hem, dat duurt 3 uurtjes, haal je hem eruit en dan heb je een heldere olie. Oké, Ja. hey. Dat vind ik echt een superleuke tip. Ja. Dus ik ga straks oosten, want ik moet donderdag koken. En ik denk dat ik daar echt wat mee zou kunnen doen. Dus die olie zou kunnen maken. Eventueel zou dat ook lekker zijn op een nagerecht. Ja, zeker. Dat kan ook voor nagerecht gebruikt van worden. Om voor een sorbet-ijs te maken. Ja. Met citroen en dan met salie erdoor. Of met de rozenbottel, want daar ga ik mee werken. Dus dat wordt ook weer zo, want we zweten nu, het is ontzettend warm. Ja. En ik hoop dat het donderdag is het ietsje minder warm, maar toch nog boven de 20 graden geloof ik. En er zou een ijs goed van pas komen. En we hebben vorig jaar hebben we heel veel rozenbottels geoost. Dus ik ga proberen om een rozenbottel parfait te maken. En ik denk dat het een super combinatie is met de olie. Hè? Absoluut, absoluut. Dat is een hele goede combinatie. Ik ben benieuwd. Ja, hier zijn we nou bij de amandelbomen. Ik had eigenlijk gedacht dat ze het niet zouden overleven, want we hadden voorjaar toch best pittig vorst. En daaronder zie je aardbeienplantjes staan, dus die bedekken, voor ons is heel belangrijk dat de grond gewoon bedekt is. Nou, dat gebeurt met deze aardbeienplanten. Dat heb ik nou vergeten te vertellen, er liggen nog houten stammetjes overal op de ruggen. Nou, in het bos vallen van nature ook bomen om. Nou, maar wij laten ook bomen omvallen, maar dan doen we dat zelf. En zo bootsen we dat dus het hout nadat ook valt op de bodem. En er zitten ook weer heel veel insecten in. En daardoor krijg je weer wisselwerking met je bodem. En dat is zo belangrijk. Nou Jean, welke plant heb je voor mij en voor de kijkers uitgekozen? En natuurlijk voor Yassine. Ja, Jan, wat ik mooi vind hier zo is de hop en de hopbellen. Dus als je naar boven kijkt, dan zie je al die mooie belletjes, die zie je zo hangen in de bomen. En hop, dat kennen we natuurlijk, hè? Dat moet Vertel. jij kennen. Ja. Waar zit hop in? Bier? In bier, ja. Nou, dat is, voor de meeste mensen is dat het meest bekende, hè? Wat ze ermee kunnen doen. Ik heb er nog niet zoveel mee gewerkt. Maar wat ik wel weet van hop is dat het rustgevend is. Dus dat je er thee van kan trekken. Niet te veel, want anders ben je hele dagen stoned. Maar ja, dus toen vroeg ik aan Yassine van wat doe je ermee? Dus dan wilde ik eigenlijk weten van goh, kun jij er ook nog wat mee? Behalve dat je er bier mee van kan maken. Nou Yassine, we zijn heel benieuwd. Ja. Ja, nou vertel. Nou, leuk dat je de vraag stelde, Jin. Dat was echt ja, wat we met hop doen, vooral in de keuken. Met mijn passie en liefde natuurlijk in het vak. Gebruiken we hop vooral voor kroephoek. En hoe we dat maken is eigenlijk een deel bruin bier en een deel hop, gedroogd. Of het kan ook vers, maar gedroogd is altijd wel makkelijker. En tapioca meel en een klein beetje water. En op smaak nog een beetje zout. En dat gaan we dat malen in een KitchenAid. En dan brengen we op temperatuur. In een KitchenAid zit er een temperatuur aan gebonden tot 100 graden. En we brengen die tot 80 graden. Die maal je heel fijn. En wanneer het helemaal gemaald is, dan ga je het uitsmeren op een siliconen mat. En dan doe je hem even in de oven op temperatuur van 60 graden, want het moet drogen. En dat zal 3 uurtjes duren. En wanneer het gedroogd is, dan ga je het frituren. En dan heb je kroephoek. Dat is geweldig. Bijzonder interessant wat je nu vertelt. Want ik ken kroephoek natuurlijk niet op die manier. En echt super tof dat je van hop ook nog kroephoek kan maken. Kijk, waar ik vandaan kom maken ze ook kroephoek. Maar dan is het op basis ook van tapioca meel. Maar dan wel met gedroogde garnalen bijvoorbeeld erin. Hè? En dan smaakt het ook anders. Ik denk dat jullie die kroephoek hier ook wel kennen. Ja, zeker. Hè, dat het zeg maar in de supermarkt van die zakjes komt. Maar ik ga het zeker uitproberen. Ik vind het echt leuk. Nou, weer wat bijgeleerd. En nu heb ik een aantal tenten zien staan. Misschien dat je die nog
daarmee af kunt sluiten, je prachtige rondleiding. We hebben hier de safari tenten staan en ja, die hebben we allemaal dus zelf gebouwd. Dus eigenlijk hebben we alles zelf gemaakt hier in het Voedselbos. Dus dat is op zich heel leuk. Dus, ons DNA zit er echt in. En ja, goed, op het moment dat je hier het Voedselbos binnenstapt, is het ook een beleving. En dus nu zit je letterlijk met je kont in het Voedselbos en genieten van de rust. Nou Yassine, wat vind jij van de rondleiding? Ik vond het zeer, zeer geweldig. Ik wil Emiel enorm bedanken. En Janine wil ik ook enorm bedanken van de prachtige rondleiding. Ik ben ook gewoon blij dat je steeds aan denkt om mij erbij te vragen. Dat noemen ze een win-win situatie. Ja. Nou, en ik denk dat wij weer een mooie aflevering hebben van RTV Scheldemond in mijn eentje op pad.